Dus laat in de reacties weten of jullie willen dat ik nog een keer ga livestreamen. En dan ga ik dat doen als jullie in de reacties achterlaten dat ik nog een keer moet gaan livestreamen. The following takes place between midnight and 1 a.m. on the day of the California presidential primary. Events occur in real time. Januari is misschien wel de allerstomste maand die er bestaat. Je hebt natuurlijk dan de feestdagen gehad. Je hebt kerst gehad. Je hebt oud en nieuw gehad. Je hebt Sinterklaas gehad. Eigenlijk alle leuke momenten. En dan een beetje de voordelen van de winter zitten allemaal in december. En dan krijg je januari. Nieuwjaar. Sneeuw, niet in Nederland toevallig. Maar ja, vandaag gaan we reageren op januari video's van Harme Frodo. Welkom bij The Beginning Anniversary Month 22, seizoen 2. Omdat ik begon in oktober 2016 met YouTube op Harme Frodo, heb ik natuurlijk geen video's uit januari 2016. Dus gaan we meteen door naar januari 2017. Events occur in real time. Januari 2017 begon al lekker. Geen video's op geschiedenisvlog de hele maand lang. En geen livestreams de hele maand lang. En, dat was ik dan nog vergeten te melden, ook de eerste 24 dagen van 2017 geen video. Pas op 24 januari 2017 uploadde ik weer video's. Dus toen was ik er een hele maand en 5 dagen tussenuit geweest. En toen uploadde ik ook op 1 dag 3 video's. Een prank call die heel slecht was. En deden we het jachtspel, wat ook een van de challenges is, die tussen alle challenges ertussen staat. En daar zie je nu een klein stukje van. Hallo allemaal, ik ga vandaag het spel. En we gaan binnen dit vak. Dus die gaan we niet kijken. Een challenge die heel slecht was. En nog een challenge die heel slecht was. Toen uploadde ik... op 25 januari, de dag daarna, een reageren op mijn allereerste video. Kunnen jullie wel even een stukje zien van Lucas en ik die reageren op mijn allereerste video. Dat is wel leuk. Het was 13. Over goede video's gesproken. Dit is echt een all-time favorite. Het is movie maker. Dit is reageren op mijn eerste video ooit. Wauw. Oh, je bent zo schattig. Ik was echt cute, was ik. Geschiedenis vlog. In deze video. Hey mensen, welkom bij deze nieuwe video. En dan upload ik op de allerlaatste dag van januari 2017 ook nog een slechte challenge. En dat was januari 2017. Events occur in real time. Januari 2018 is een stuk interessanter. In januari 2018 upload ik 3 video's op mijn YouTube-kanaal Geschiedenisvlog. Een video over de Great Depression. Amerikaanse economische crisis. Die begon in 1929. Mijn kanaaltrailer. Hallo en welkom op mijn kanaal Geschiedenisvlog. En over de burcht van Leiden. Het was nog maar 10:30, maar we waren al behoorlijk moe geworden. De video's van 2018 januari waren ook niet heel interessant. Dat waren nog niet hele video's met heel veel talent of zo. Dus ja, je kan ook nog wel een heel klein stukje zien van Lucas en ik die op zo'n video reageren.
Ik vond het leuk. Echt goede edits. En toen dacht ik zo van, ja maar hallo, wat nu? Allemaal blokjes zijn op. Weet je wat, ik ga blokjes er tegenaan gooien. Dus ik mijn zus vragen, wil je filmen? Mijn zus vraagt filmen. Waarom gooi je alles mis? Ik gooi alles mis. No way. En dan, hier komt hij. Ik gooi dus... Maar even serieus, je staat op 1 meter afstand en je gooit gewoon 20 blokjes mis. Ik was 4, oké. Daar gaat hij. Maar de livestreams daarentegen. Ik heb 4 livestreams gedaan in die maand. Waarin ik bijvoorbeeld een taart ging bakken. Of wat ging vertellen tegen jullie. Of het ging hebben over de visie die een heel artikel had geschreven over allemaal YouTubers dat die allemaal irritant zijn. Ik heb ook nog een video geüpload die ging over censuur in het nieuws. En zo, dat was echt de toptijd van de livestreams. Een gemiddelde livestream begon dan altijd met een muziekje. Iets van... Hey! Die kent iedereen wel. Dan kwam ik eigenlijk in beeld. Want aan het begin zag je dan vooral de muur. En dan zei ik... Nou, we wachten nog heel even tot iedereen binnen is. Ja! En we zijn live! Hallo kijkers van Harlevoort en welkom bij deze gloednieuwe livestream. Het is weekend, pak er even wat lekkers bij, pak er even wat te eten bij, pak een chipje, pak er even wat te drinken bij. Dan luisteren we dit liedje af en dan gaan we zo beginnen. En dan gaan we beginnen. En dan zat ik nog ongeveer 5 minuten en dan zag ik dat er bijvoorbeeld 2 kijkers waren. En dan ging ik zeggen, oh wat ontzettend leuk dat er zoveel kijkers zijn. En dan ging ik zeggen, ik heb ook doelen in de stream staan. En dan moest je naar de beschrijving van de livestream. En in de beschrijving van de livestream stonden doelen. En bijvoorbeeld, dit is een livestream uit januari 2018. Daarin staat dan, als ik vandaag 29 abonnees haal, ga ik morgen weer live. Als ik 30 abonnees haal, dan ga ik morgen ook weer live. Dat begrijp ik niet heel goed. Bij 50 abonnees ga ik mijn haar rood verven. En bij 100 abonnees vandaag ga ik 6 uur live. En dat was dus de tijd dat ik 28 abonnees had. Dus best wel schattig, januari 2018. De begin times van Harme Frodo, wat toen nog Schoolpower heette. Als je mijn YouTube-kanaal dan opdeelt in 3 delen, dan heb je het YouTube-deel van video's van Harme Frodo. Dan heb je het YouTube-deel van de livestreams van Harme Frodo. En het YouTube-deel van het tweede kanaal, geschiedenisvlog. Geschiedenisvlog was ik mee gestopt in januari 2019. De livestreams heb ik niet gedaan tussen december 2018 en augustus 2019. Dus nu waren er alleen nog maar video's over. En ik had in heel december elke dag geüpload. Events occur in real time. Dus daarom had ik de eerste week van januari vrijgenomen. En op precies 7 januari upload ik weer de eerste video. En de eerste video was een trailer van Harme Frodo Vlog 54. En in Harme Frodo Vlog 54 ging ik naar de IKEA. Heel leuk. En voordat ik het vergeet... Een gelukkig nieuwjaar! Ook maakte ik een video waarin ik ging reageren op de diss-track van Pascal. Gisteren had ik het met een vriend van me over de diss-track van Pascal. Zelf vond ik hem wat minder, hij vond hem wat beter. Op GameNeer en vertellen wat ik daarvan vond en vertellen over mijn eigen diss-tracks. Ik maakte ook een nieuwe diss-track in die maand. De diss-track op Klanting Games. Winnen in Fortnite, dat doe je nooit. Je Minecraft-kanaal is nu al voltooid. Jullie zijn bijna volwassen, maar gedragen zich als een kleuter. Geen face-review, want hij ziet eruit als een peuter. Volgens mij hebben we die nu zo goed vernietigd dat hij ook gewoon is gestopt met YouTube. Dat was een grap trouwens, voor de mensen van Shownieuws. En we hadden nog een vlogtrailertje gemaakt. En verder, een van de allerleukste video's op Harme Frodo ooit, vind ik zelf dan. Mijn 72 uur durende fake reis naar New York City. Dus ik ging voor 72 uur naar New York. Dus dat betekende me 72 uur lang opsluiten in een donkere kamer. Zorg dat niemand, maar dan ook niemand, erachter komt dat ik gewoon in Europa ben. Waarin ik op mijn Instagram voor 72 uur lang deed alsof ik in New York City zat. En daar ging die hele video over. Als je die video nog nooit gezien hebt, januari 2019, dus hij is ouder dan 1 jaar. Maar nog steeds is hij vergeleken met de video's die ik nu maak,
nog best wel heel goed. Dus die valt echt aan te raden. Dus ik raad die jullie allemaal aan, omdat ik ook zeg dat die aan te raden valt. Dus dat is vrij logisch. New York was sowieso een prachtige ervaring. Vooral het Vrijheidsbeeld en hoe heet die straat? En Central Park. En die straat? Wall Street? Maar dan die ander. Weet ik niet meer. Nou ja, in ieder geval heel leuk. Even iets korts tussendoor. Ik gebruik dus één bepaald liedje best wel vaak in mijn vlogs. Die ik dus eigenlijk niet mag gebruiken. Maar meestal bepaalde muziek die je niet mag gebruiken, maar toch gebruikt. Dat maakt niet heel erg uit. Want dan gaan de inkomsten van je reclame naar de copyright owner. Dus dat betekent dat er voor een paar keer wel reclame komt op mijn video. Eén liedje gaat zo van Idols. Co-star is a crossing. Soon. Dat liedje heet Hollow Talk. En dat was de titelsong van de serie The Bridge. En die serie was een Denemarkse serie. Ik weet niet of ik het zo goed zeg, maar in ieder geval. Alle video's waarin ik dat liedje heb gebruikt, zijn nu geblokt. En dan staat er geblokt in bepaalde landen. En dan zoek ik op welke landen. Blijkt er dat ze in Denemarken geblokt zijn. Dus op de plek waar die muziek vandaan komt, is mijn video geblokt. Wat ik dus niet helemaal begrijp, maar wel tof. Ik stream al niet meer sinds oktober 2019. Dus mochten jullie de livestreams missen, dan zou ik graag willen dat jullie dat achterlaten in de reacties. Want ik heb dus in 2019 in augustus, september, oktober nog een paar keer gelivestreamd. Om te kijken of jullie dat nog wouden. En toen is dat niet echt heel veel bekeken of zo. Dus toen dacht ik van waarschijnlijk willen jullie dat niet. Maar mochten jullie dat wel willen, laat dat zeker weten. Dat komt dan wel in plaats van video's, dus maak die afweging. Maar in ieder geval, geen livestreams, geen geschiedenisvlog. Januari 2020, toch een erg goede maand. Events occur in real time. Op 1 januari 2020 uploadde ik het einde 2.0. Aan alle fans, dit jaar was echt fijn en nu moet ik jullie teleurstellen, dit was wel het einde. Een liedje wat gaat over hoe mijn 2019 was. Vrij logisch. Op 6 januari, een paar dagjes later, upload ik de seizoensfinale van De Adelaar is geland. Hij is niet gepakt. Hij wist wat zijn idee was. Dus hij moet hier zijn. En daar is Steiner. Die ziet dus de man waarvan hij denkt dat dat Winston Churchill is. En die schiet. En de andere mannen van Clark, die horen het schot. Dus die rennen naar buiten. Trouwens ook de... Niet de meest bekeken aflevering daarvan. Dus heel veel mensen waren niet benieuwd naar hoe het verhaal afliep. Oké, interessant. Op 8 januari upload ik Noah's vlog in Oostenrijk. En Noah is niet echt een hele talentvolle vlogger. Nee, grapje. Noah, die kon het prima hoor. Maar was ook wel grappig om een keer te kijken. Een vlog die niet van mij is. Dit is de laatste dagje. Ik hoop op de vlog. Kut vlog. Ja, vind ik niet leuk natuurlijk. Dit is de laatste dag. En gelijk. Dan kan hij niet meer gebruiken. Hou je bek! Nee. Op 13 januari Storming Amsterdam samen met Lucas. Hoi en leuk dat je kijkt naar deze gloednieuwe video waarin Lucas en ik gaan proberen om binnen 24 uur heen en terug te fietsen naar onze hoofdstad Amsterdam. Op 15 januari de 500ste video. Waarom appen mensen mij nou? Iedereen in de reacting schreeuwt op hetzelfde moment. Oké, daarna nog de reaction op Noah Sambrink's vlog in Oostenrijk. Dus dat is wel super leuk om het dan weer terug te zien en zo. En dat je ook weet hoe zijn stedenreis geweest is. Erg leuk. En de 10 best bekeken video's van 2019. En de allerlaatste dag van januari 2020, mijn uploaddag, was de eerste aflevering van Man leest de vrouw seizoen 2. Dus laat in de reacties weten of jullie willen dat ik nog een keer ga livestreamen. En dan ga ik dat doen. Als jullie in de reacties achterlaten dat ik nog een keer moet gaan livestreamen, dan wordt dat een super sikke video. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze gloednieuwe aflevering van The Beginning Anniversary Month. Morgen zijn we weer terug met een andere serie, want elke dag is er een vaste serie. Dan zal ik heel even kijken voor morgen. Kan ik jullie terugzien bij een nieuwe aflevering van Complottheorieën? Misschien met gast, misschien niet. Daar kan ik nog geen uitspraak over doen. En als jullie daar niet bij zijn, zie ik jullie donderdag bij een nieuwe bompakket bij of een bompakket quiz. Anders zie ik jullie vrijdag bij een nieuwe Reacting met Lucas. Zaterdag bij een nieuwe top 10. Zondag bij een nieuwe Harmenfrode vlog.
maandag bij Mannen Lezen de Vrouw. Of gewoon volgende week dinsdag weer bij een gloednieuwe aflevering van The Beginning Anniversary Month. Tot ziens, tot later.